Tot een jaar of 2 geleden was Blue Byte Studios druk bezig met de nieuwe Settlers game genaamd Kingdoms of Anteria. Maar er kwam zoveel negatieve feedback op vanuit de community dat ze het helemaal op de schop hebben gegooid. En wat uiteindelijk leidt tot Champions of Anteria, dat eind augustus zal uitkomen. En Emiel en ik zijn er alvast mee aan de slag gegaan. The Kingdom of Anteria, one of the most fascinating travel destinations. For discerning adventurers who want to experience the unspoiled virgin wilderness, the abundant flora and fauna, or psychedelic monster crabs. Whether for a run in the desert, bracing winter sports, or a hike in the woods, the Champions of Anteria are the perfect traveling companions. Vargas, classic, squelch first, ask questions later meathead. Brother and Slem, lean, mean and vegan. And of course, Lusala, dusky desert warrior. These trusty guides know the way. Ja. Een kleurrijke wereld wordt je ingezet. En verschillende heroes van verschillende classes. Ik kreeg een beetje het Warcraft gevoel. Ja, dat is ook niet zo heel raar natuurlijk. Kijk, de Settlers is van origine meer een village city builder-achtige game. Maar zoals gezegd, ja, veel negatieve feedback opgekomen omdat die Kingdoms of Anteria niet meer dat echte Settlers gevoel met zich meebracht. En toen zijn ze terug naar de tekentafel gegaan. Hadden ze zoiets van, oké, hoe kunnen we het dan anders aanpakken? En dan kijk je toch al snel, als je een beetje een verandering in genre wil aanbrengen, naar een Warcraft 3 bijvoorbeeld. En het steltje van Blizzard, want dat is nou eenmaal dat spreekt een brede doelgroep aan. En dat zie je dus ook al heel snel terug. En het is dus geen citybuilder meer. Je kunt in deze game nog steeds wel wat dingen opbouwen in jouw gebieden. Maar het is in de basis is het een hele andere game geworden. Het is een RPG met een combat, heel erg. Combat met een meer dan building. Ja, nee, veel meer dan building inderdaad. Dat een zeer ondergeschikte rol speelt. Het heeft eigenlijk een hele andere functie gekregen. Het is nu echt puur gebouwtjes opzetten om bepaalde spells en magic en items te kunnen krijgen. Dat is het enige doel van die gebouwen eigenlijk. Waar het hier om gaat is dat jij vanuit je kingdom met een 3 tot 5-tal strijders waar je uit kunt kiezen, characters waar je uit kunt kiezen, steeds meer gebieden verovert. En dat is eigenlijk het hele basisconcept. Want zou jou dat dus ook naar die game, waarom ga jij die game echt spelen? Wat is voor jou de pool na deze preview dat je denkt van oké. Want persoonlijk voor mij zijn dat heel vaak de heroes namelijk. En die vond ik op zich, ik vond ze leuk ontworpen. Ik vind champions dus. De champions inderdaad. Ik vond vooral het idee dat nature erin zit en hoe ze hebben gespeeld met hoe het karakter bij de abilities past. Dus attack heb je natuurlijk een brute guy en ja, dan ben ik gewoon, weet je wel, à la Overwatch krijg ik heel snel dat gevoel van oké, vind ik die karakters cool, kan ik daar wat mee? Maar tegelijkertijd vond ik het gewoon hoe de game zich presenteert. Weet je, er is bijvoorbeeld geen lip-sync en dat is echt freaky als fuck, weet je. Ja, nee, het doet een beetje, hoe heet die Nederlandse tekenaar nou? Rien Poortvlieterig aan, zeg maar. Maar dan krijg je een soort Ik weet van niet of iedereen die kijkt dat kent. Maar nou, de oudere mensen wel. Ja. Maar dan heb je inderdaad met die Witcher-achtige middeleeuwse geluidjes. En dan heb je een verhaalverteller, een beetje een klunzige character met voice-over. En dan zie je die stils van de tekeningen zie je dan gewoon een beetje langskomen. Dat is weird. Het is weird enerzijds. Aan de andere kant, het past ook wel een beetje bij dat stijltje. Het is een beetje dat klassieke verhaalvertelstijltje met plaatjes. Maar dat speelt een minder belangrijke rol natuurlijk. Precies, dat wordt niet de pool dus. Nee, wat vooral de pool is het feit dat het een combinatie vormt tussen een Warcraft 3 en een beetje de Pokémon. Want elke champion, maar ook alle tegenstanders hebben een bepaalde eigenschap. Die kan metal zijn, lightning, fire, water en nature. En het is een beetje die cirkel. De ene is sterker dan de andere, die weer sterker is dan de ander, die weer sterker is dan de ander, die weer sterker is dan de ander. En andersom is het allemaal minder sterk, zeg maar. En dat zijn dingen waar je steeds rekening mee moet houden. Je kunt gelukkig daarbij in gevechten die isometrisch zijn of top-down zo'n beetje. Je kun je de boel op pauze zetten om jouw planning uit te stippelen. En dat gaat allemaal op een non-lineaire manier. En dat is ook een van de sterkhouders van deze game. Daar waar je bijvoorbeeld in een Warcraft 3 redelijk
lineair het verhaal inging en van gebied naar gebied gestuurd werd, krijg jij hier op een gegeven moment zelf de mogelijkheid om of het ene gebied te veroveren of het andere gebied waar allerlei soorten creatures zitten, maar ook mensen van vlees en bloed, verschillende soorten tegenstanders. Maar tegelijkertijd kunnen jouw tegenstanders, bandits, noem het allemaal maar op, vijanden, kunnen ook tegelijkertijd invaden wanneer zij maar willen, op een non-lineaire manier. Ja. En dat zorgt wel voor een andere dynamiek dan je gewend bent van dit soort games. Het is ook de innovatie van deze game, zeg maar. De rest, weet je wel, we noemden het al, heel veel elementen geleend van Blizzard of gewoon, ja, toch wel vanuit Settlers voortgekomen, maar dit is, vind ik, echt de innovatie die het interessant kan maken. Absoluut. De replay value en het onverwachte van het aangevallen kunnen worden. Ja, maar voor de rest is het redelijk basic allemaal, hoor. Als je kijkt naar de qualities, de powers van jouw champions. Je hebt dus die melee guy die vooral met zijn zwaard naar voren kan. Die met een schild eerst 2 tegenstanders om kan beuken, waardoor ze tijdelijk kwetsbaar worden. En jij bijvoorbeeld je archer van een afstand extra damage kunt laten doen. Je hebt een mage. Wat ik wel heel leuk vind is als jij op een gegeven moment jouw mage beschikt over een bepaalde ability, waarmee hij tegenstanders die metal kwaliteiten hebben, kan laten switchen naar lightning bijvoorbeeld. Waardoor jouw archer, het is een beetje lastig uit te leggen, waardoor jouw archer weer meer damage kan doen. Want jouw archer die heeft de nature ability en nature overpowered lightning. Snap je dit nog een beetje? Maar dat zijn allemaal van die dingen die, in het begin had ik zoiets van, wat gebeurt hier allemaal? Oké, met mijn mage moet ik dus eerst deze aanval uitvoeren om die andere aanval te kunnen gebruiken. Dat zijn dingen, maar gelukkig dus nogmaals met die pauzeknop kun je dat allemaal rustig uitstippelen. En enerzijds maakt dat deze game wat simpeler. Aan de andere kant, ik denk dat het wel fijner is voor mensen om die iets lagere drempel over te kunnen stappen. Ja, ik ben zelf heel erg benieuwd. Ik vind het zelf, zeg maar, de combat is redelijk oppervlakkig. De innovatie van de meta vind ik leuk, van de gameplay. De karakters vind ik dus niet super sterk. Daar heb ik niet een hele sterke band mee. Je zei net dat je het nog wel leuk vond. Nou, ik vind dat wel voor mij de pool vaak van een game. Een character-driven game, kun je dat zo zeggen? Een beetje de MOBA's en de Overwatches. Dus dat maakte mij geïnteresseerd voor deze titels. Maar als ik het allemaal zo samenvat, denk ik van voor wie is de game? Wie gaan deze game echt spelen? Want de echte Settler-fans zitten hier niet per se op te wachten. Nee, de Settlers-fans die wachten echt op een nieuwe Settler-game. En die is ook, die gaat er gewoon nog aankomen. Precies. Dat heeft Blue Byte ook al aangegeven. No worries, een echte Settlers-game komt er absoluut weer aan. Maar ze wilden nu even een ander pad bewandelen. En dit pad, ik denk dat toch voornamelijk liefhebbers van een game als Warcraft 3 zal aanspreken. Al dan niet, want je moet het nog maar zien. Kijk, deze game is in beta speelbaar nu. Wij zijn er de afgelopen dagen lekker mee losgegaan. En je ziet absoluut wel de kwaliteiten. Maar je ziet ook wel hier en daar toch al wat tekortkomingen. En hoe lang blijft dit leuk? Ik moet zeggen, de verschillende gebieden die je kunt veroveren zijn zeer gevarieerd. Van woestijngebieden tot jungle-achtige gebieden. Gewoon beboste gebieden en dat soort stuff. Het steltje moet je trekken. Maar dat is de grote vraag, weet je wel. Hoe lang blijft dit daadwerkelijk leuk? En kent het genoeg diepgang? En deze beta heeft mij nog niet genoeg overtuigd van die punten. En wat dat betreft is het eigenlijk toch wel uitkijken naar de volledige versie, waar je dus nog verder kan. En dan kun je ook kijken hoe dat verhaal op een gegeven moment zich ontwikkelt op die non-lineaire manier. Gaat dat wel hand in hand met elkaar, et cetera, et cetera. En is het alleen een kwestie van gebiedjes veroveren en af en toe je spion uit een vijandelijk gebied trekken en dat soort stuff. Af en toe tegen grote beesten. Dat vond ik trouwens wel leuk. Hier, nu ik aan het lullen ben, schiet dat me weer te binnen. Kijk, je kunt ervoor kiezen om tegen alle tegenstanders in het gebied, om met alle tegenstanders een confrontatie aan te gaan. Maar deze game vraagt ook af en toe om wat meer stealthy werk met jouw 3 champions. Zodat jij op een gegeven moment nog genoeg potions over hebt en genoeg powers over hebt en genoeg van die mobiele, of hoe heet die stationaire pijlen, hoe heet die dingen nou? Die dingen die pijlen afschieten, stationair.
Catapults? Ja, een soort katapult, maar dan met pijlen. Ja, ik weet wat je bedoelt. Een soort boogschutter-ding. Maar je weet wat ik bedoel. Ja. Oké. Maar zodat je aan het einde bij een extra sterke tegenstander in ieder geval nog genoeg staf over hebt. Dat is dus gewoon mogelijk in deze gebieden. Je hoeft ze niet allemaal headfirst aan te gaan. Je kunt ook af en toe kiezen voor een iets meer stealthy weg. Want ze zijn constant mobiel. Dan lopen ze van rechts naar links. Dan kun je gewoon even rechts er langs sneaken. Allemaal keuzes die je kunt maken in zo'n gebied. En dat vind ik dan ook wel een waardevolle toevoeging. Maar ja, of dat uiteindelijk allemaal genoeg blijkt te zijn... Ja, daar komen we eigenlijk pas achter wanneer de game volledig speelbaar is. Hij komt 30 augustus uit. En tegen die tijd zullen we het er vast wel nog uitgebreider over gaan hebben.